Hallo allemaal, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ben lekker even ontsnapt, want het is ons wandelverjaardag. En het hele huis zit vol met Brabantse gezelligheid en allemaal hartstikke leuk. Maar mijn hoofd raakt dan gewoon even helemaal overprikkeld en dan kan ik het gewoon even niet meer hebben. Dus ik denk ik ga even tussendoor een video opnemen. Misschien gaat er tussendoor iemand naar boven roepen om te vragen waar ik ben. Hier ben ik. Maar dat weten ze niet. Maar goed, ik heb in ieder geval een opgemaakt video voor je. Het is eigenlijk nagelang. Even lekker anders zitten, zo. Nagelang ik op vakantie geweest ben, ook best veel. Want ik ben dus de helft van de maand op vakantie geweest. En in de tussentijd heb ik toch behoorlijk wat producten opgemaakt. Moet ik zeggen dat ik eind april ook een beetje vals heb gespeeld. Doordat ik een paar producten pas bewust in mei heb opgemaakt. Er waren een paar producten die ik ook in april nog op had kunnen maken. Maar dat heb ik niet gedaan, omdat april al zo alle jezus veel was. En omdat ik de bouw een beetje zag hangen dat mei veel minder werd. Hij zit ook niet, ja wel vol, maar niet met een berg er bovenop, zeg maar. Ik zou zeggen, laten we gewoon gaan beginnen. Even kijken, ik heb een badfoam opgemaakt. De Biocura badfoam. Deze heb ik bij de Aldi ooit een keer gekocht. En dit is dus eentje met appel. Ik had een hele frisse appelgeur verwacht, maar ja, hij was wel fris, maar ik had hem frisser verwacht. Dus in die zin was het een beetje een tegenvaller. Het is eigenlijk gewoon een douchefoam wat je dan in bad spoot. En het schuimde wel lekker, maar ik had meer schuim en een andere geur verwacht. Hij was niet vies of vervelend en voor die 1,99 was hij prima. Maar ik geef toch de voorkeur aan lekkerder schuimende producten en sterker geurende producten. Zoals bijvoorbeeld deze. De Triaco Moon Cola Sparkle. Die heb je me over gehoord in mijn 10 random review video. En daar heb ik dus wat over laten weten. En ik heb deze nog een keer. Deze van Triaco Moon is een officieel een douchegel. Maar ik gebruik hem vooral voor mijn bad. En het is zo'n lekkere cola geur. Weet je wel, van die kindercola van vroeger. Ik moet er wel zin in hebben. Het is niet dat ik deze iedere dag heb gebruikt of iedere dag zin in had. Maar ik ben zeker blij dat ik nog een fles heb staan. Want hij is dus kei limited edition. Hij is maar een maand of twee te koop geweest of zo. Dan heb ik een douchefoam opgemaakt van de Rituals. Mijn favoriete geur van de Rituals is toch echt deze oranje. Ik vind hem heerlijk, goddelijk. Je ruikt hem ook gewoon hier doorheen. En ik heb er nou de scrub van in de douche staan die ik ook super lekker vind. En deze komt zeker nog een keer opnieuw. Maar ik wil eerst, dat zeg ik bij iedere douchegel, want ik zeg die wil ik nog een keer opnieuw. Ik wil eerst mijn levensgrote voorraad douchegels een keer opmaken. En vandaar dat ik deze nog niet opnieuw kom. Maar hij komt zeker een keer opnieuw. Dan heb ik nog een kleintje van de Rituals die niet op is, maar hij doet het niet meer. Ik doe wel even voor de zekerheid mijn hand ervoor, voordat hij dat in één keer toch gaat doen. Ik heb alles geprobeerd, maar ja, ik denk dat het pompje gewoon verstopt zit en dan ben je nergens meer. En hij is zo oud dat ik er ook niet mee terug kan naar de Rituals winkel. En hij zat in een cadeausetje en ja, maar helaas hij gaat weg. En dat vind ik heel erg jammer, want dit is ook, die groene is zeg maar mijn tweede favoriete geur. Wat hebben we dan nog meer? Haarproducten. Ik zat even te kijken of er nog een haarproduct is. Ik had twee opgemaakt van de grote verpakking. Dan. Ik heb daar ook nog een boel kleintjes opgemaakt, maar die doe ik op het laatst. De Andrelon Special Line Aloe Vera Repair. Rijke voeding voor droog en beschadigd haar. Dit is mijn favoriete 1 minuut maskertje. Ik heb ze eigenlijk ook alleen nog maar van Andrelon. Ik had er eerst nog wel eens van Gliscure. Maar Andrelon is gewoon in 1+1 aanbieding goedkoper. En is vaker in de aanbieding. En ik vind deze super fijn. Deze komt sowieso in mijn jaarfavorieten. Die Aloe Vera Repair. Ik heb er nog heel veel op voorraad. Ik heb de Perfecte Krul nog op voorraad. De Keratine. Die Oil & Care nog op voorraad. En die Kokos Boost staat nou in de douche. En deze vind ik, maar deze vind ik toch het fijnste van allemaal. En dan nog een haarproduct, wel van Gliscure, een diep serum, of serum diep repair, anti-klitspray. Dit is mijn favoriete anti-klitspray. Niet meer te koop in de winkel, heel jammer, maar nog wel bij de Op is Op. Maar die is ook failliet, dus misschien bij de prijsmapper nog, maar ik heb er nog voorlopig op voorraad. Ik bedoel, en weet je, tegenwoordig ben ik ook zo iemand dat ik denk van als mijn favoriet product uit de handel gaat, dan vind ik wel weer een vervanger. En dat ben ik van overtuigd dat deze dat ook is, want dat ik hier ook alweer een vervanger voor vind. Want hij maakt mijn haar zo zacht en doorkambaar en gevoed en niet vet. En ja, dus dit is een toppertje voor mij. Dan hebben we skincare-achtige dingen. Ik heb mijn Simpel micellair reinigingswater opgemaakt. Mijn favoriete micellaire reinigingswater heb ik nog genoeg op voorraad. En is mijn favoriet, ook al vaak over gehoord. Mijn favoriete reinigingswater is mijn favoriet. Ik bedoel te zeggen, is mijn favoriet en heb je al vaak over gehoord. Dan heb ik nog een Nivea micellaire gel opgemaakt voor de ogen. Deze belooft niet waterproof make-up weg te halen en dat doet hij ook niet.
Omdat hij het niet belooft, vind ik het niet zo erg. Maar ik heb toch liever gewoon een olie. En deze is met hyaluronzuur en dat zit er ook echt in. Het vijfde ingrediënt, dus het zit er ook voldoende in. Maar hij is wat duurder dan gewoon die standaard van Kruidvat of van Balea die ik altijd heb. En ik wil hem proberen voor een random review. Daar heb ik hem ook in laten zien. Maar ik heb liever de gewone olie variant. Dus deze koop ik niet meer. Dan heb ik een vijftal maskertjes opgemaakt. Twee van de Action, twee van Balea en eentje uit Griekenland. Deze kon je in mijn shoplog zien van Griekenland. Een golden masker. Dat goud dat deed niet veel, want dat moest je dus ja, op je, ja, dat het aan de zichtbare kant zat, zeg maar. Maar hij was wel heel fijn, verzorgde mijn huid heel goed. Twee van de Action, een alpaca masker en een leopaard masker. Deze heeft Daphne opgemaakt op vakantie en deze ik. Ook prima, hartstikke fijn. Deze vind ik super fijn, die van Balea, het Aqua Toeg masker. Ook een van mijn favoriete Balea producten. En de Cool Camel was een limited edition, vond ik ook super fijn. Goede ingrediënten, verzorgde mijn huid goed. Hyaluronzuur, amandelolie, van alles wat gewoon je huid goed voedde. En deze vind ik sowieso altijd al heel erg fijn. Een handzeepie van de Rituals. Mijn favoriete geur. Technisch gezien is deze niet op. Want die zit in mijn elektrische zeeppompje. En ik was hier zo graag mijn handen mee. Zo'n lekkere warme geur. Ja, gewoon die Rituals Happy Buddha geur. En ja, de verpakking is op. Maar ik heb gelukkig nog in mijn zeeppompje zitten. Dus daar ben ik blij mee. Maar ja, weet je, de verpakking is wel op. Dus die kan weg. Dus dat is fijn. Dan heb ik twee wattenschijfjes, pakjes wattenschijfjes van de Kruidvat opgemaakt. Maak me geen bal uit welke ik heb. Ik heb meestal van de Kruidvat, maar... Die jas nou, ja, die zijn heel vaak dan 3 voor 1,99 en dan neem ik die altijd weer naar de rollen mee. Een pakje hygiënische doekjes, verfrissingsdoekjes. Deze zaten in mijn tas, heb ik meegenomen ter zee. En ja, vond ik heel erg fijn. En ik had eerst die van Balea, maar ik vind ze even fijn. En deze koop ik vast wel weer een keer opnieuw. Want ik vind dit toch vaak een hygiënischer gevoel dan alleen handgel. Je hebt het gevoel dat ik het ook ergens aan afsmeer, zeg maar. Of vooral op vakantie vind ik het heel erg fijn. Of een dagje weg. En toch heb ik ook een handsanitizer opgemaakt. Deze komt uit Amerika, Walgreens, Chris Apple. Ruikt heel erg lekker naar appel en niet chemisch of sterk of zo. En er zit wel volgens mij iets van 65% alcohol in. Dus dat is wel ja, een behoorlijke hoeveelheid om de bacteriën die op je handen zitten te doden. Dus die... Ik heb een pakje badzout opgemaakt. Deze kreeg ik van Gussie voor op vakantie. Heb ik lekker mee in bad gezeten. Ja, met die parels dan. En heb ik 2 keer mee gedaan. Rook heel lekker rozig. En ik hou van rozengeur voor in bad. Niet de sterke rozengeur, maar deze rozengeur was heel erg lekker. Dus dankjewel Gussie. Vervolgens gaan we over op de minis. Maar ik heb nog 1 parfum opgemaakt. De Miss Dior Eau de Parfum. Mijn favoriete parfum van Dior. Even hoesten tussendoor. Heel erg lekker geurtje. Echt zo vrouwelijk en zo luxe. En ja, hij kost ook wel €100. Dus ik koop hem niet opnieuw. Want ik heb nog een shitload aan parfum staan. Maar deze was wel echt heel erg lekker. Oh, ik heb nog 1 ander product voor we overgaan op de minis en op de make-up. Ik heb nog een Sundance Self Browningsdoekje opgemaakt. Ik denk dat ik deze aan het begin van de maand heb opgemaakt. Want ik kan het me niet meer herinneren dat ik hem heb gebruikt. Maar meestal doe ik dat hier zo op mijn décolleté en op mijn armen. En eigenlijk alles wat zichtbaar is op mijn werk. Niet op mijn gezicht, want dat exfolieer ik dus chemisch. En ja, dan pas ik zeg maar mijn foundation aan mijn nek. Ik wil niet zoals die Australische YouTuber dit wit en dit bruin. Dat niet. Ik hou het wel in balans. Maar zo heb ik deze opgemaakt, denk ik. Hebben we nog een shitload aan minis en aan make-up ook. Ik heb een Rituals shampoo en conditioner opgemaakt, kleintjes. De geur was heel erg lekker, maar ik vond de werking tegenvallen. Ja, weet je, het deed niet zoveel voor mijn haar. Het maakte mijn haar, nou is mijn haar heel snel droog, maar het maakte mijn haar gewoon een stukje droger. En daarom koop ik deze niet opnieuw, ondanks dat de geur fantastisch lekker was. Een klein Niveaatje, Perfect and Radiant 3-in-1 Wash Scrub Mask. Ik heb hem echt gebruikt als cleanser, want als ik hem gebruikte als masker, dan ging het mijn huid irriteren. En deze heb ik in Zuid-Afrika gekocht, dus die Radiant en Perfect lijn is helemaal niet in Nederland te koop. Ook niet in Duitsland. Normal to oily skin en ja, ik vond hem fijn, maar om hem als face wash te gebruiken, maar niet om mee te scrubben of als masker. Want dan ging mijn huid gewoon irriteren als ik het lang liet zitten.
Een klein Michelin reinigingswatertje is meegeweest naar Thaizee en naar Griekenland. En ik heb hem thuis nog 2 keer gebruikt, toen was hij op. En ik heb alweer zo'n nieuw klein formaatje van Bio-Normal staan. Ik heb Parijs in Frankrijk gekocht. Ik maakte een klein wasgelletje op van Balea Wasgel en Oude Make-up Entferner 2-in-1. Was inderdaad een hele goede make-up reiniger, maar ook gewoon een goede face wash. En deze heb ik in Griekenland in 1 week opgemaakt, of een paar dagen meegedaan, weet ik veel. En ik vond melk fijn. Een klein douchegelletje, oh schattig. Magic is in the air van Bath & Body Works. Rook heel erg bloemig, maar zonder dat het vies was. Ook een beetje parels of zo, ik weet niet. Maar ik vond hem heel erg lekker. Maar ik kan het niet zo goed omschrijven waar hij nou exact naar rook. Dan heb ik een kleine zonnespray opgemaakt. Factor 30 heb ik in mijn tas gehad in Griekenland. En heb ik gewoon zo door de dag heen eens een keer bijgespreid. Vond ik heel erg fijn. En ik heb ook een grote variant hier nog staan. Maar ik ga ook zeker de kleine werken kopen. Want het is gewoon super compact en handig en fijn en top gewoon. Laatste kleine verpakkingje en daarna hebben we nog 1, 2, 3, 4, 5 make-up producten. Vind ik goed van mezelf. De Oral-B Repair, tandvlees en glazuur. Dit is een monstertje wat ik bij de tandarts heb gekregen. Ik merk bij Oral-B altijd, en misschien herkent iemand dat wel hoor. Als ik mijn tanden mee heb gepoetst, dat er dan stukjes wangslijmvlies of zo afbreken. Als ik dan zo met mijn tong doe, ik zal niet te veel details geven, dat het dan... ja, een laagje meeneemt of zo. En dan heb ik gewoon een stukje mondslijmvlies in mijn mond. Echt heel raar. En dat is ook de reden dat ik eigenlijk... want dit is nou al de zoveelste Oral-B tube in kleintjes en in grote dat ik het daarmee heb. Dat ik denk van... Ik kan me niet heugen of voorstellen dat dat goed is. Dat dat ja, afbreekt. Dus ik koop geen Oral-B meer. Heb ik sowieso ook niet in huis nou. Dus dat komt alleen maar mooi uit. Make-upjes! Joepie! Ik heb een Catrice Slimmatic Ultra Precise brouwpencil opgemaakt. Deze, dat was een heel dun puntje. Dat is niet meer te zien, want hij is gewoon helemaal op. En dat was zo'n omhoog draaisysteem, zeg maar. En dit vond ik ideaal voor in de auto. Want in de auto zie ik vaak pas als ik denk van, oh, mijn wenkbrauwen zijn niet mooi. Of hè, dan is dat echt goed daglicht. Dat mijn wenkbrauwen niet mooi zijn. Dus die heb ik in de auto gebruikt. Ik heb hier heel kort mee gedaan. Ik heb hem wel opnieuw gekocht, want zo fijn vond ik hem. Maar ik heb hem heel kort mee gedaan. Nou, dat vind ik een nadeel. Maar hij is wel op. Een mascara, een van mijn favorieten, de Essence Volume Stylist Lash Extension Mascara met Lengthening Fibers. Deze maakt mijn wimpers super lang, super volumieus, meer lang dan volumieus, dat wel. En ik blijf Essence mascara's kopen boven high-end, want eerst gebruikte ik heel veel Chanel Le Volume Chanel, nog steeds. Maar ik zie eigenlijk de meerwaarde niet van in om high-end mascara's te kopen. Dus deze komt vast, ben ik opnieuw. Ik heb nou die uit de adventskalender van Essence in gebruik. De Volume Hero Krul of zoiets. Die heb ik ook wel eens eerder gehad. En die vond ik ook heel fijn en deze ook. Dan heb ik een klein lippenstiftje opgemaakt. Een Urban Decay kleintje. Zo'n mini schattig poeperig. Ik zal hem eens even in zijn geheel laten zien. Kijk, uit een setje wat ik kocht in Duitsland met 5 kleine lippenstiftjes. Super cute. En dit was de kleur 1993, een Comfort Mat. En dat was dus zo'n kleurtje. Wat ik een nadeel vond, is dat het, omdat het zo klein is, brak het heel snel af. En het was ook heel romig, wat natuurlijk fijn is voor een lippenstift. Maar omdat het zo romig was en zo klein was, was het heel broos. Dus ik ben ook wel stukjes product verloren, zeg maar. Dat het afbrak en dat ik ineens een stuk lippenstift, niet hele grote stukken, brokstukken of zo, maar om mijn lippen had. En dat vond ik niet zo fijn. Maar ja, hij is wel op en hij was heel schattig en leuk en ik heb nog 4 van die kleintjes. Je doet er trouwens langer mee dan dat je denkt. Dat vond ik wel. Dan is mijn Sisley poeder opgegaan. Er zit nog een heel klein mini beetje in, maar ik vond de verpakking ook vervelend trouwens, want... dit is heel knoeigevaarlijk, zeker als je vrouw kent. Ik wil graag liever een losse deksel van poeder dat ik het ja, zo erop kan doen en dan, ja, dat ik het niet verlies. Er zit nog een heel klein beetje in, maar dan krijg ik er niet uitgeklopt, helaas. Maar dit was een heel fijn poeder, maar ik vind het veel te duur om nog een keer te kopen. Hij kost 80 euro of zo. Ik heb het toen in aanbieding en met wat bonnen gekocht voor 60 euro. En een bon van 50 euro heb ik ingewisseld, dus heb ik mijn tientje moeten betalen. Maar nee, niet nog een keer. Te duur voor. Terwijl er ook even goede poeders zijn of betere. Die van Laura Mercier vind ik beter, die goedkoper is.
Dan het laatste product is de Gira Cosmetics Slay All Day Setting Spray. Daar heb je me al heel vaak over gehoord. Dit is een kleintje. Die is ook meegeweest naar Tessé en naar Griekenland. En hij zat nog maar voor de helft vol. Omdat ik hem op een eerder vakantie had meegenomen. En deze is nu dus ook op. Dit was mijn opgemaakte video. Als ik het zo zie, dan vind ik het, ja, naar gelang wat ik al zei. Dus hoeveel ik op vakantie ben geweest, vind ik het eigenlijk nog best veel. Ik hoop dat je het erg leuk vond. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Maak je me altijd heel erg blij mee. En heel graag tot de volgende keer.